Laura Schapendonk exposeert in het Van Abbe Museum. Venrayse dansleraar in tv-show Everybody Dance Now. Het is vandaag 4 februari, dit is het PLMA-journaal. Jongerencentrum De Bie zoekt bestuursleden. In mei gaan de deuren van het nieuwe jongerencentrum open. Hier kunnen jongeren zelf activiteiten voor jongeren gaan organiseren. Maar naast de activiteiten is goed beheer ook belangrijk. Daar wordt een beheerstichting opgericht. En voor deze beheerstichting is het jongerencentrum nog op zoek naar een aantal bestuursleden. Geïnteresseerden kunnen contact opnemen met projectleider Reinier Blauw. De Venrayse Laura Schapendonk exposeert in het Van Abbe Museum Eindhoven. Zondagmiddag opende de fototentoonstelling Venus 1658. Laura exposeert samen met 5 andere fotografen. Alle zijn recent afgestudeerd aan de Fotoacademie in Rotterdam. In deze stad was een deel van het werk eerder te zien. De directeur van het Van Abbe Museum nodigde de 6 vrouwelijke fotografen uit voor een expositie in het Museum van Eindhoven. Er is zeer divers werk tentoongesteld. Laura presenteert 4 projecten. De Venrayse fotografe maakt voornamelijk werk waarin persoonlijke verhalen centraal staan, waarbij ze haar achtergrond in de zorg combineert met fotografie. Ik werk heel graag 1-op-1 met mensen en op die manier creëer ik mijn verhaal. Dus ik volg mensen eerst langere tijd om zo'n vertrouwensband op te bouwen. En tijdens het verhaal maak ik mijn foto's. Dus ik heb bijvoorbeeld een project gemaakt over een meisje wat ongeneeslijk ziek is. En die volg ik dan langere tijd en zodoende komen de projecten tot zijn uiting. Een van de projecten die te zien is tijdens de tentoonstelling is Laura's autonome werk Manimal, over de samensmelting tussen mens en dier. Dit project heeft eerder aandacht gekregen in Volkskrant Magazine. Nu Laura afgestudeerd is zij hard bezig met haar toekomst als fotografe. Ik wil sowieso wel blijven exposeren, dus ik maak mijn autonome werk, is dat, het vrije werk wat ik maak. Maar ik ga ook een fotostudio beginnen in Venray. En dit is echt voor commercieel werk, dus voor bedrijven, particulieren, dus van alles wat. Ja. En wat is leuker, zeg maar die opdrachten of juist je autonome werk? Dat je zelf je eigen creaties kunt maken? Juist de combinatie vind ik juist wel heel leuk. Omdat ik uit mijn commerciële werk, dus de fotostudio werk, heb ik heel veel contact met mensen. En dat geeft me ook weer inspiratie om mijn autonome werk te maken. Dus omdat ik zoveel in contact sta met mensen tijdens mijn fotostudio werk, krijg ik weer inspiratie om mijn vrije werk verder te maken. De expositie in het Van Abbe Museum loopt tot 2 maart en is van dinsdag tot en met zondag te bezoeken. Donderdagavond 20 februari vanaf 7 uur zullen alle fotografen weer aanwezig zijn bij de expositie. Zoopark Overloon wil uitbreiden. Maar voordat het bestemmingsplan voor uitbreiding kan worden gewijzigd, moet het dierenpark eerst een milieueffectrapportage uitvoeren. Dit voorstel doet het college aan de gemeenteraad van Boxmeer. Aanleiding is dat Zoopark geen eenduidige cijfers leverde over het aantal bezoekers. In een opgave werd gesproken over 160.000 bezoekers, terwijl op een website een aantal van 240.000 bezoekers staat. Een milieueffectrapportage is een vereiste als het verwachte aantal bezoekers boven de 250.000 uitkomt. Als dat er nu al mogelijk 240.000 per jaar zijn, is het aannemelijk dat dit aantal na uitbreiding snel boven de 250.000 bezoekers uitkomt. Als gevolg van onduidelijkheid kan de gemeente niet beoordelen of het bestemmingsplan nu al kan worden goedgekeurd door de gemeenteraad. De Venrayse Ricardo Hendricks doet mee aan het dansprogramma Everybody Dance Now. Samen met een vriend heeft hij auditie gedaan voor de jury van het RTL-programma. Er zijn natuurlijk al veel van dit soort dansprogramma's op televisie geweest. Maar Ricardo heeft bewust gekozen om aan dit televisieformat mee te doen. Bij dit programma kun je echt je eigen act laten zien, zeg maar. Je blijft in je eigen waarde als artiest. Je kan jouw stijl laten zien op de manier hoe je het wil laten zien. En je kan samenwerken met wie je wil samenwerken voor je eigen show. En voor mijzelf werkt dat heel goed, want ik heb een vriend van mij, Ruben Verhoeven. Die komt uit de gemeente Landert uit Zeeland. En met hem samen, we hebben heel veel vaak getraind en zo samen zijn we naar Soul Cats toe gegaan. En dit is een heel mooi programma waar wij als Soul Cats onszelf heel goed mee kunnen profileren. Ricardo danst samen met zijn vriend Ruben in de stijl locking. Een dansstijl die vaak wordt verward met popping omdat de twee vaak worden gecombineerd.
Locking kan worden gezien als het kort vastzetten van je bewegingen in de muziek. Ricardo danst sinds zijn derde, maar sinds 6 jaar op hoger niveau. Sinds kort geeft hij op het Kunstencentrum Jeruzalem les aan een jongensgroep tussen de 6 en 12 jaar. Ricardo heeft al langere tijd ervaring met het doseren van een groep met alleen maar jongens. Ik geef al les aan jongens vanaf mijn 16e, toen ben ik begonnen met lesgeven. In het begin was het heel slopend, ze namen heel erg veel energie van je af, zonder dat je het door hebt. Maar op een bepaald punt dan leer je ermee omgaan en dan heb ik meer ontdekt dat ik eigenlijk heel veel energie uit de kinderen zelf kan halen. Als in van, stel je jongens zijn heel druk in je les, dan moet je eigenlijk meegaan in die drukte en je moet die drukte naar je toe halen. Dat die focus op jou terecht komt. In plaats van iedereen stil te krijgen en dan je focus niet te nemen, want dat kost juist het meeste energie. Dus nu ga ik gewoon meer in het speelse gedrag van de kinderen en daar gewoon leuk omheen met de les meegaan. En dat is voor mijzelf heel leuk om te doen elke keer. Hoe ver Ricardo in het programma komt, daarvoor moet je kijken naar Everybody Dance Now. Vanaf 28 februari wordt de dansshow uitgezonden op RTL 4. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's middags. Om 7 uur kunt u kijken naar een herhaling van Venray van toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Tijdens brede opklaringen koelt het af tot 3 graden. Morgen overdag is het bewolkt en er zijn geruime tijd perioden met regen. In de loop van de middag wordt het half tot zwaar bewolkt. Tijdens opklaringen wordt het ongeveer 8 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.